Awe AC Milan ta despedit trainer Massimiliano Allegri e di viaja manda llama Clarence Seedorf para tomar encargo de team Coraco Preto. Seedorf com AC Milan for 2012 com 2012 e ano passado com Botafogo e tinha opção para ganhar aqui também. Pero Seedorf aceita o reto para dirigir AC Milan. Mesmo que Seedorf estava com Botafogo, ele seguiu curso de treinador na Brasil. Éxito na Seedorf, que já domingo lo arriva banchi para dirigir a AC Milan. E Guardian Group faz viaje mais, main sponsor de Tri-Bike Team Aruba. A viagem de parking lot de Guardian Group faz um lugar bautizo de uniforme novo com o time de Tri-Bike lo luce durante a carreira. Diretor de Guardian Group faz, Diego Frankel, bautizar o uniforme e da primeira coisa a palavra. En ik heb begrepen dat jullie groep enorm is uitgebreid met nieuwe aanwas van kinderen. Daar zijn we heel erg happy mee. Wat mij altijd opvalt is dat als ik zaterdagochtend waar dan ook op het eiland rijd, dan kan ik wel ergens het logo van Guardian Group Fatum zien. Want er is altijd wel iemand die op zijn fiets zit en waarbij ik het ziet van voor of achter. Dus daar zijn we heel erg blij mee. Er is een speciale fit tussen Tri-Bike en ons bedrijf. En we willen dit graag continueren, want we krijgen er zeker veel dank voor terug. Ik wil jullie met jullie team heel veel nieuwe leden toewensen. Dat vinden we erg belangrijk. We willen dat ook graag ondersteunen. En we zien jullie graag bij een heleboel evenementen, waar dan ook op het eiland. En veel succes. Rij voorzichtig. Dat is heel erg belangrijk natuurlijk. Ik zie alle kinderen met een helm op. Dat is heel goed. Voorzichtigheid is het belangrijkste. En waar jullie ook zijn, jullie zien ook in ons logo hebben wij dat tapijtje aan de bovenkant. Dat beschermt jullie ook. In naam van Tri-Bike Team Aruba wil ik natuurlijk de Guardian Group bedanken om als hoofdsponsor te willen fungeren de komende jaren. En zoals de afgelopen jaren onder de naam Fatum. Ze zijn een trouwe partner van ons. De groep is ondertussen zo groot geworden dat we natuurlijk ook andere sponsors erbij moeten hebben. Ik wil ze toch even noemen. CMB, ook als hoofdsponsor. Niet als de hoofdsponsor van het uniform, maar ook als hoofdsponsor. Tri-Bike natuurlijk. Ik bedoel, als wij niet sponsoren, dan zou dat wel een shame zijn. Trek die ook sponsort. Het merk fietsen wat we al een hele tijd representeren. En ook alle de kleinere vaste sponsors, Bohama, Kroon, Wipa en ik weet niet of ik er nog eentje vergeet nu. Ik zal even spieken. Nee, ik zie ze, Bohama, Kroon, Wipa, CMB, The Guardian en Tri-Bike met Trek. Dat zijn de sponsors van het uniform. En bij deze wil ik ze echt heel hartelijk bedanken dat we de komende 2 jaar weer kunnen groeien. En echt een beetje de naam van Aruba ook uitdragen, zowel lokaal als internationaal. En ik ben heel blij met het grote aantal kinderen wat we nu hebben. Het is echt een succes, het kinderprogramma wat we zijn gestart. De allerkleinste shirts zijn al op, dus we gaan snel bijbestellen. En ik hoop dat we heel veel moeten bijbestellen en dat we heel veel successen zullen hebben de komende 2 jaar in dit nieuwe uniform. En dan over 2 jaar nog mooier.